Goedemorgen, ik ben net wakker geworden van de bel. 2 keer achter elkaar. Eerst mijn oom en toen mijn oma. Of andersom, ik weet niet meer. Maar ja, nu ben ik dus wakker. Maar ik heb nog geen zin om weer uit te lopen. Want ik heb echt nog zo'n slaapbehoefte. En ik wil eigenlijk gewoon nog even lekker. Maar ja, het is 10 uur. En ik moet er zo wel een keer uit. Want het is vandaag de laatste dag. Het is de laatste Spanje-dag. En die gaan we vieren bij het strand. We gaan echt de hele dag op het strand liggen. En we gaan van die bedjes huren. Want dan hebben we ook gewoon een parasolletje. En we gaan daar dan lekker eten. En we maken er echt gewoon een chill dag van. En afscheid nemen van het heerlijke Spanje. Want dan gaan we weer naar huis. Supermarket. Nee, supermercado. Supermercado. Eerst kom je in een halletje met allemaal leuke winkeltjes met souvenirtjes. En als je dan naar beneden gaat, voltrap kom je in de supermarkt. Dit is onze lichtplaats voor vandaag. We zitten er al in. Oh, we moeten nog wel naar het klimparadijs toch? Dat wil ik nog wel. Dat is het grootste nadeel, hè, die zandgoten. Ja. En kwallen natuurlijk. Kwallen en zand. Wij zijn echt heerlijk aan het genieten hier. Het is zo lekker. En het voordeel van het strand is dat er ook een windje staat. Dus het is niet zo mega, mega warm. Het is echt heel fijn. En er zijn heel veel kwallen. Dus echt erin kun je niet. Want je ziet ook, er zijn allemaal kwallen aan het vangen en zo. En op het moment dat ik er bijna helemaal in zat, riep er een mevrouw: jellyfish, jellyfish. Dus ik ren er echt als een malle weer uit. Nou, kwallen, dat vind ik echt heel eng. Terwijl, als ik over nadenk, ik heb eigenlijk nog nooit een kwal in het echt gezien. Gewoon nog nooit. Ik heb ze altijd weten te ontwijken. Maar ja, ik ga zo wel weer even met mijn voetjes stand in. Want het is ook wel best wel warm. Dus even lekker een beetje nat en dan weer zonnig. Ik heb wel een bord vol, maar het is smakelijk, schat. Nou, daar heb ik ook wel zin in, gewoon een simpel bord. Lekker, hij ziet er wel goed uit. Oh, ik breek het broodje. Ja. Zeker ziet hij er tot goed zover. Uit. Breek je het brood? Ja. Lekker salade nog erbij. Wij zijn terug van het strand en het is echt nog steeds met de zoute bosstroom. Dat is het enige waar ik echt een hekel aan heb. Nou ja, en er waren dus heel veel kwallen en zand. Ik hou eigenlijk helemaal niet van het strand. Ik ben veel meer een zwembadmens. Ik vind het heerlijk om naar de zee te kijken, maar ik wil er niet in zwemmen. Want als je eenmaal nat wordt, krijg je zand aan je voeten en in zijn kwallen. En dan zit ik liever gewoon bij het zwembad. Ik heb wel echt weer een rode neus gekregen. Maar voor de rest ben ik best wel mooi bruin geworden. Dus ben ik wel blij mee. Voor de bruiloft moet mijn rug echt bruin zijn met hier. Maar ik ga nu even lekker douchen en mijn haar wassen. Echt dat vieze strohaar. En Nicky ligt gewoon aan het slapen. We lagen even op bed en voordat ik dat wist voor de snurken. Dus die is lekker ver weg in Dromenland. En ik wilde eigenlijk, hoopte ik nog op een spelletje. Gewoon om de laatste avond goed af te sluiten. Maar ik weet dus niet of dat erin zit. Ja, zonder Nicky kan natuurlijk ook. Ik verlang echt zo naar een douche om helemaal schoon te wassen. Het is zo heerlijk naar zijn dag. En dan morgen naar huis. Ik ben toch wel toe. Lekker schoon. Ik verlang trouwens ook heel erg naar mijn eigen douche. Maar weet je wat ik me ineens realiseerde terwijl ik onder de douche stond? Dit zijn echt mijn meest gebruikte beauty producten. Ik heb me echt de hele week gewoon niet opgemaakt. Ja, en dan natuurlijk deo. Ik gebruik deze deo. Dit is echt mijn favorite of all time. Maar omdat ik me dus de hele week niet heb opgemaakt, zijn dat echt de producten die ik het meest heb gebruikt. En wat in het donker ook echt super mooi. En de maan. Hij lijkt vet klein in beeld. We kwamen trouwens nog iets grappigs te weten over de maan. De maan komt hier dus om 12 uur 's middags al op. En is dus om 12 uur 's nachts ook alweer ongeveer ook al weg. Super gek, hè? Wel bij ons is de maan de hele nacht, voor zover ik weet. Dag. Dag Spanje. Welkom bij een nieuwe vakantievlog. En ik zit nog steeds in Spanje en het is nog steeds vreselijk warm. Ik heb mijn nieuwe bikini aangetrokken.